Recording in progress. Goedemorgen in Nederland, in Eropa. Selamat sore yang di Indonesia, selamat malam yang di Australia. Goedenavond, goedemiddag in Indonesia, in Australia. Selamat malam yang ada di Belanda, di Amerika. Goedenavond in Amerika. Baik, terima kasih Pak Gembala dapat kesempatan hari ini. Boleh bersekutu kembali dengan saudara semuanya. Dank u wel voor dat ik hier mag komen spreken. Kita akan belajar lagi. We gaan vanochtend leren. Tadi waktu Richard jemput saya macet sekali di Schiphol. Toen broeder Richard mij oppikte op Schiphol was heel veel. Karena orang Israel dengan Hamas ini. Jadi tussen Israël en Hamas. Dengan Belanda dapat ancaman juga. En we hoorden dus dat Nederland ook een bedreiging krijgt. Jadi harus hati-hati yang masuk ke bandara semua. Dus iedereen die naar de luchthaven moet voorzichtig zijn. Tapi puji Tuhan saya bisa nyala. Maar prijs de Heer ben ik heel op tijd hier. Kita nggak bahas tentang perangnya sekarang. Ik ga niet hebben over de oorlog nu. Tapi kita lihat harinya. Maar we kijken naar de datum. Jumat Israel diserang. Afgelopen vrijdag Israël wordt aangevallen. 50 tahun yang lalu. En 50 jaar geleden, 6 Oktober 73. dus 6 oktober 1973, Masih ingat perang besar di Israel. weet u nog, de grote oorlog in Israël. Kenapa mereka menyerang milih hari Jumat? Waarom vielen ze altijd op een vrijdag? Karena Jumat itu hari Sabat buat orang Yahudi. Omdat vrijdag is Sabbat voor de Joden. Orang Yahudi punya 7 hari raya. En de Joden hebben 7 feestdagen. Yang paling kudus itu namanya Yom Kippur. En de heilige feestdag heet Yom Kippur. Kalau dalam bahasa Alkitab, Grafirat, hari raya Grafirat. En in de Bijbel staat de feestdag van Grafirat. Nah itu hari Jumat. En dat valt op vrijdag. Nah di antara semua hari Jumat yang hari Sabat buat orang Yahudi. En alle vrijdagen dat het op een Sabbat valt voor de Joden. Jumat hari Sabat Yom Kippur itu yang sangat kudus buat mereka. Dus de vrijdag die op Yom Kippur dag valt is de heiligste. Nah musuh tahu di hari itu Israel tidak boleh buat apa-apa. En de vijand weet dat de Joden of de Israëlieten niks mogen doen. Saudara bisa bayangkan. Dus een rustdag, en dan moet je dus voorstellen. Tiba-tiba diserang waktu Israel total itu. En opeens worden ze aangevallen. Nah, kita nggak bicara tentang perang Israel. We gaan niet even over de oorlog. Kita bicara tentang hari Grafirat. Maar we gaan het hebben over de dag van Grafirat. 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 Iya. Grafirat. Kan bisa berarti. Misschien weet je ook je? Grafirat. Grafirat. Masih jadi hari Atonement Day bahasa Inggrisnya. Atonement Day. Hari pengampunan. Oh, verzoeningsdag. Verzoeningsdag. Oke ya. Nah itu hari yang paling suci buat orang En Yahudi. dat is de heiligste dag voor de Joden. Nah di hari Yom Kippur itu En op die Yom Kippur dag, orang imam besar de grote priester, boleh masuk ke ruangan Maha Kudus. dus de hoge priester mogen de plaats van de heilige binnenkomen. Setahun sekali. Dat is 1 keer per jaar. Jadi hari itu hari yang sangat dinanti-nantikan oleh orang Israel. Dat is dus de dag waar heel veel Joden Israëlieten zitten te wachten. Karena imam besar ini akan bertemu dengan Tuhan. Want deze hoge priester zal een ontmoeting hebben met God. Dan seluruh Israel menunggu berita apa yang akan kami dapat. En alle Israëlieten zitten te wachten welke boodschap ze kunnen krijgen van God. Nah, peristiwa ini, Yom Kippur ini, Grafirat ini, Deze gebeurtenis op Verzoeningsdag, itu terjadi waktu Jumat Tuhan Yesus mati. dat viel precies toen de vrijdag toen de Heer Jezus aan het kruis gestorven is. Masih ingat terjadi apa di Bait Suci di Yerusalem? Weet je nog wat er gebeurde in die heilige tempel? Wat er gebeurde toen?
Ada apa? Wat is er belang? Iya. Die, Tirai itu terbelah. de gordijn, ja, die is uit elkaar. Of in de twee Van boven naar beneden. van boven naar beneden gestuurd. Ja. Itu yang penting. En dat is het belangrijkste. Ditulis jelas di Alkitab. En, Putusnya apa itu pecahnya itu dari atas ke bawah. en daar staat duidelijk in de Bijbel dat die scheuring van boven naar beneden. Jadi bukan dari bawah ke atas. Dus niet van onder naar boven, de scheuring in de Nah, lijn. kenapa Tuhan begitu teliti menyebut dari atas ke bawah? Waarom zegt de Heer God nadruk van boven naar beneden? Kalau dari bawah ke atas, imam ngantur nyobekin itu. Dus van onder, als het van onder naar boven, die priester die heeft er niks te doen om die gordijn te sturen. Tapi kalau dari atas ke bawah, Als het van boven naar beneden, van boven naar onder, tangan Tuhan. dan is het aan van God. Tirai itu 4 lapis, En die gordijn bevat 4 lagen. bukan dari kain. Dus niet zomaar van een stof. Ada dari kulit lumba-lumba, kulit binatang ini, bukan dari kain, Dus niet zomaar van een stof, tapi dari kulit binatang. maar van de huid van de dieren. Saudara, jadi kuat sekali. Dus die gordijn is heel sterk. Nah, itu yang menghalangi manusia berjumpa dengan Tuhan. En dat is eigenlijk de obstakel tussen mensen, om ontmoeting te hebben tussen mensen en God. Bayangkan cuma setahun sekali Stel je voor, ja, het is 1 keer in het jaar dan hanya boleh 1 orang. en dat mag er maar 1 persoon. Bayangkan betapa ribetnya hukum itu. Dus u kunt voorstellen hoe ingewikkeld de Torah, de wetten van de Joden, Betapa ribetnya mereka untuk mau ketemu Tuhan het saya. is zo ingewikkeld tussen ontmoeting tussen het volk van Israël en God. Tapi begitu Tuhan Yesus menyerahkan nyawanya, Maar nadat de Heer Jezus zijn leven opgeofferd heeft, penghalang itu langsung hancur. de obstakel tussen mensen en God is uit de weg geruimd. Nah, sejak hari itu, Dus vanaf dat moment, Yom Kippur waktu Yesus mati, Yom Kippur, dus verzoeningsdag. Dus nadat de Heer Jezus is gestorven, sampai hari ini tot nu toe, dan sampai selamanya en zal tot alle eeuwigheid, tidak ada lagi penghalang manusia bertemu Tuhan. zal er geen obstakel meer tussen mensen en God. Nah, perang itu terjadi di hari ini. Maar Jumat Tuhan. de oorlog vond plaats dus afgelopen vrijdag. Jadi jangan sebut tanggalnya 6 Oktober ini kenapa 7 Oktober. Dus je kunt niet Delapan ya, vergelijken 7 oktober en gisteren 8 oktober. Ya, jadi Jumat yang lalu. Oke? Nou, 6 oktober. Jadi harus kita lihat bagaimana hari Jumat itu. We kijken alleen naar de vrijdag, hoe vrijdag eigenlijk is. Betapa bersyukurnya umat manusia bisa berjumpa Tuhan kapan saja. Dus wij mogen dankbaar zijn dat wij ontmoeting kunnen hebben met God alle tijden. Tidak ada peraturan-peraturan begitu rumit buat kita ketemu. Wij hebben geen ingewikkelde regels om met God te ontmoeten. Nah, saya mau tekankan ini kepada semua kita yang mendengar. Vanochtend wil ik dit nadrukken aan alle luisteraars. Di antara 7 hari raya itu, In die 7 feestdagen, setan paling benci hari raya ini. de duivel haat die ene feestdag. Karena ada perdamaian antara Tuhan dengan manusia dan manusia dengan Tuhan. Waarom? Omdat op die dag is er een verzoening tussen mensen en God met mensen. Tapi setan buat ini jadi perang. Maar de vijand maakt zodanig dat er een oorlog komt. Dalam perjalanan tadi dari Schiphol ke Rotterdam, Dus tijdens de reis van Schiphol naar hier, ada seorang hamba Tuhan, dia chatting saya. er is een pastoor die staat te chatten met mij. Dia bilang begini, Hij zei tegen mij, betapa sulit saya mengampuni orang yang sudah pernah ada di hati saya. het is zo moeilijk om iemand te vergeven, iemand die mij gepijnigd heeft. Dan 2 hari lalu dia menyakiti saya dan memfitnah saya. En 2 dagen geleden heeft hij mij nog een keer verraden en beledigd.
Nah kebetulan dia tanyanya hari ini jadi jual dalam hari Jumat. En hij vroeg dit, en dat vond die belediging vond dus tweede op vrijdag. Nah bagaimana loh ini? En dit is een pastoor, hè. Jadi dia bilang begini, seandainya dia tidak pernah ada di hati kami, En stel voor, als hij niet in onze hart is, nggak pernah ya, dat is nooit. ya pokoknya kenal saja begitulah. Dus alleen maar zo'n ontmoet of kennis. Mungkin kami lebih mudah mengampuni. Misschien is het zo dat ik hem, die persoon, kan makkelijk te vergeven. Kira-kira saudara begitu juga? Bent u ook persoon net als die persoon? Ayo jawab, saya tanya kau. Ja. Geef gewoon een eerlijk antwoord. Nah itu yang buat dia sulit. En dat maakt zo moeilijk voor die persoon, voor hem. Lalu saya jawab, En ik antwoordde hem. berarti kamu disakiti hari Jumat yang lalu. Dus je wordt gepijnigd, beledigd op afgelopen vrijdag. Nah hari Jumat itu hari raya Kerafirat ini. En die vrijdag valt dus eigenlijk op die grafiat, die verzoeningsdag. Ya, jadi harus mengampuni. Dus je moet dan ook vergeven. Saya bilang apalagi kamu hamba Tuhan. En je bent een voorganger. Jadi setelah kamu mengampuni orang itu, khotbahmu makin hebat. Dus nadat je die persoon hebt vergeven, dan zou je preek geweldig. Betul tidak? Niet waar? Karena praktek mengampuni. Maar de praktijk is dat wij moeten vergeven. Terus saya paksa dia untuk WhatsApp orang ini. En ik heb hem gedwongen om een WhatsApp bericht te sturen naar die persoon. Sampai 3 kali saya suruh dia nggak mau. En ik heb dus 3 keer herhaald, gedwongen om hem te chatten, de WhatsApp naar die persoon. Setelah 3 kali dia nggak mau, saya balas yang keempat kali. En dat heb ik dus voor de 4e keer gezegd tegen hem. Saya tanya begini, En ik vraag als volgt. kamu sudah pernah ada di hati Tuhan Yesus? Ja, ben je ooit in het hart van de Heer Jezus? Sudah pernah ada di hati Tuhan Yesus tidak? Bent u al in het hart van Jezus of niet? Belum setanya. Amen. Sudah ada di hati Tuhan Yesus semua kita yang di rumah itu aja kok. Bent u al in het hart van de Heer Jezus of thuis? Degene die kijkt. Dan mereka pikir apa? Ada di hati Tuhan Yesus semuanya? Yes. Ben jij in het hart van de Heer Jezus? Betul? Waarom niet? Ya, dia jawab, iya. Oh, saya bertuan. Die persoon zegt, ja, omdat ik voorganger ben ik automatisch, ben ik al in het hart van de Heer Jezus. Nah, saya tanya, En ik vraag nogmaals, pernah menyakiti Tuhan Yesus? heb je wel eens de Heer Jezus pijn Jawab, gedaan? pernah menyakiti Tuhan Pijn Yesus? gedaan? Hebben wij de Heer Jezus teleurgesteld? Sering. Vaak. Dia tertawa, saudara. En hij lacht. Ya sudah, dia bilang begitu. Oké, hij zegt, dan zeg ik weer terug, ja, dat moet ze toch. Apakah waktu kamu menyakiti Tuhan Yesus kamu diusir keluar dari hatinya? Toen jij de Heer Jezus hebt teleurgesteld, de Heer Jezus heeft jou dus gelijk afgewezen? Enggak. Nee. Walaupun dia sedih. Dus hij was verdrietig. Kenapa kita nyakiti dia? Waarom moeten wij God, dat ik de Heer Jezus teleurstellen? Tapi kalau kita bertobat, Maar als we bekeren, dia pasti mengampuni dan menerima Tuhan. zal de Heer Jezus ons vergeven en ons aannemen. Inilah kerafiran itu verzoening pribadi. En dit is waar het om gaat op de verzoeningsdag. Karena dia mengampuni kita sejahat apa kita. Omdat hij ons, God ons heeft vergeven, hoe slechter wij ook zijn. Tidak lama setelah itu ada orang masuk lagi ke WA saya. En iemand anders heeft mij een bericht gestuurd via de WhatsApp. Tolong doakan saya sakit hati sama tetangga saya. Het bericht zegt, ja, graag voor mij binnen, omdat mijn buurman of buurvrouw heeft mij teleurgesteld. Pijn. Saya jawab, En ik zei tegen die persoon, untuk sakit hati dan mengampuni itu gak perlu didoakan. Kamu mau atau tidak? Itu saja saudara. om een hartzeer, ja, je hoeft er niet gebeden te worden, dan moet jij bereid zijn om te vergeten of niet. Dia bilang dalam bulan yang lalu, September, En die persoon zei tegen mij, vorige maand in september, 4 kali saya dengar khotbah di gereja soal mengampuni. 4 keer heb ik een preek gehoord over vergiffenis. Padahal saya tidak tanya. En ik heb haar niet gevraagd. Langsung saya jawab, En ik zei gelijk, kamu pernah sekolah toh? je bent toch wel eens
was op school geweest? Iya. Ja, zei ze. Kenapa tanya? Dia tersinggung. Waarom vraag je? Dus zij is met aangesproken. Karena setelah dapat pelajaran para praktikum tidak. Ja, nadat je die les hebt gevolgd, heb jij dit in de praktijk gedaan? Pernah. Ja, zeker. Maksudnya? Ya tanya. En wat bedoel je daarmee? Ya udah yang kamu dengar pembalasan tadi pengampunan di sana praktek lewat tetanggamu itu sendiri. Die preken over vergiffenis, ja, dat moet je dus gewoon in de praktijk doen. Banyak kita suka dengar firman, Veel van ons horen vaak preek, tapi nggak pernah praktek. maar we zetten dit om in de praktijk. Betul atau tidak? Niet waar? Ini kita nggak pintar-pintar. En daarom zijn wij doodgeleefd. Betul? Niet waar? Masa sejak jam belum dibangun di Amsterdam sebagai Kristen, saya sekarang nggak naik kelas. Ja. Dam in Amsterdam. Jam Die dam, ja. belum dibangun sebagai Kristen. Ja. Toen zijn we nog niet geboren, maar we zijn al christenen. Enggak naik kelas. En we zijn nooit naar de andere klas gegaan, dus blijven zitten. Masa sekolah kindergarten tahun 65 sekarang baru 22 masih kindergarten terus? Ja, en we zitten nog steeds in het lagere school level niveau. Dus we gaan nooit naar hogeschool. Karena kita tidak mau praktek. Met ook omdat wij niet in de praktijk brengen. Jadi setiap kali kita mendengar firman Tuhan, Dus elke keer wanneer wij het woord van God horen, saya ulangi, setiap kali kita mendengar firman Tuhan, elke keer als wij het woord van God horen, harus wat moeten we doen? praktek. Dan moeten we omzetten in de praktijk. Kenapa kita cuma dengar saja? Waarom moeten we alleen maar luisteren, alleen maar naar luisteren? Saudara, Tuhan sangat rindu kita seperti Dia. En de Heer verlangt naar ons, ja, zodat wij gelijk zoals Hij is. Amin. Amen. Sungguh? Amen. Saya tanya, sungguh? Ja. Betul? Amen. Nah, jadi Tuhan Yesus suka mengampuni nggak? Dus de Heer Jezus, ja, vergeeft ons of niet? Ja. Of houdt Hij van vergeving of niet? Betul ya? Selalu mengampuni. Hij vergeeft altijd. Nah, sikap itu yang harus kita miliki dalam hidup kita. En zo'n houding moeten we ook hebben in ons leven. Jadi semua apa yang kita dengar Dus alle preken die wij hebben gehoord, itu harus kita praktekkan dalam hidup. dat moeten wij dus in de praktijk brengen in ons leven. Nah, Yom Kippur atau hari Kafir ini luar biasa. Dus die Yom Kippur, die verzoeningsdag, is een hele bijzondere dag. Karena Tuhan mendamaikan kita dengan dirinya. Omdat de Heer heeft zichzelf vrede gesteld met ons en met hem. Ya kan? Ya kan? Jawel. Ya. Dan posisinya pas lah, karena kami goyang terus. Iya. Apa? Pas ada di situ tepat. Ini? Welke? Ja, Sensing ja. Iya. Oke. Kita buka 2 Korintus 5 Nou kijken 2 Korintiërs 5. ayat yang ke-18. 5. 2 Korintus 5 ayat 18. 2 Korintiërs 5, vers 18. Nah, ini hari raya Kafir itu. En dit is de dag van verzoeningsdag. Bacakan langsung. Ja, 2 Korintiërs 5, vers 18. Ja. En dit alles is uit God, Semua itu datang dari Tuhan. die ons met zichzelf verzoend heeft Nah, dengan dirinya dia memperdamaikan kita terus door Jezus Christus melalui Tuhan Yesus Kristus. en ons de bediening van de verzoening gegeven heeft. Amin. Amen. Setelah kita diperdamaikan dengan Tuhan, kita dipersatukan kembali, dosa kita diampuni. Dus nadat God met zichzelf verzoend heeft, ja, zijn wij ook vergeven. Maka kita dipercaya pelayanan perdamaian ini. En staat hier ook, dus ons de bediening van de verzoening gegeven heeft. Perhatikan kalimat ini. Dus let ook in deze zin. Setelah kita manusia-manusia bajingan dan penjahat ini berdamaikan dengan Tuhan, Nadat alle bahasa Belanda yang kotor juga bajingan dan penjahat ini
naar dat slechte kwade mensen gegeven zijn. Kwaad, slechte. Diperdamaikan dengan Tuhan yang Raja Damai itu. Die verzoend, Diperdamaikan. die verzoend heeft, die vrede wordt gesteld met God. Maka kita punya tugas. En daarna hebben wij de taak. Yaitu menjadi pelayan perdamaian. Dus de taak die ons gegeven is om vrede te brengen. Ayo saya beri contoh ilustrasi. Dus ik geef een illustratie, ik geef een voorbeeld. Kira-kira kalau Koning Willem Alexander memberi surat tugas diterima atau tidak? Stel, als koning Willem-Alexander u taak geeft, gaat u dat uitvoeren of niet? Atau bilang disebut saja? Of u zegt, komt goed. Jawab coba terima tidak? Neemt u zijn opdracht? Betul? Sekarang rajanya raja-raja memberi kita tugas. En we hebben nu te maken met koning der koningen. En die geeft ons taak. Apa? Tugasnya apa? Pelayanan apa? Baca lagi. En wat voor bediening? Wat voor taak? Pelayanan apa baca itu? Wat voor bediening? Wat voor taak? Verzoening. Verzoening. Menjadi pelayan perdamaian. Dus, de taak van verzoening om vrede te brengen. Vrede te stichten. Hanya ada satu syarat. Er is maar één voorwaarde. Saudara dan saya bisa menjadi pelayan perdamaian. U en wij kunnen Menjadi pelayan perdamaian. de taak Recording in progress. Oh, ada gangguan. Tidak apa-apa. ja, op ons nemen. Karena nanti kode sudah ada. Yang di situ ya ada. God is Ada. de God is de Enggak jelas itu ada. Oh enggak apa-apa. Itu ada. Bisa. Coba saya. Itu ada. Iya. Bersinar. Ini Oh enggak apa-apa. oh nggak apa-apa. Itu enggak apa-apa. Ini harus mati. Oke. Oke. Dari sini. Oke. Iya oke. Ya. Sudah. Saya tanya lagi. Dus ik vraag nogmaals. Hanya ada satu syarat Er is maar één voorwaarde. untuk saudara dan saya dan siapa saja U en mij, dus voor iedereen, menjadi pelayan perdamaian. dat wij de taak moeten op ons nemen. De taak om vrede te stichten, te brengen. Apa syaratnya? En wat is de voorwaarde? Satu saja. Er is maar één voorwaarde. Bukan rajin doa, bukan. Niet alleen maar bidden. Bukan hafal ayat kita, bukan. Niet het woord, de Bijbel uit je hoofd te leren. Atur saja seperti anak muda. Empat orang anak muda ini jawab. Eén voorwaarde. Empat orang anak muda. Berikan. De jongeren hier. Satu saja syarat. Wat is het antwoord? Wat is de Yang di rumah silakan tulis. Nanti gimana akan baca. En degene die thuis die zitten kijken, mag ook een chatten. Ayo, satu saja syaratnya. Antwoord. Rendah hati ya. Wat is de voorwaarde? Rendah hati. Rendah hati bukan. Setia. Setia. Niet bezig. Setia bukan. Niet trouw zijn. Nee. Kemauan bukan. Doe je? Wil? Nee. Apa? Ektobat. Bertobat bukan. Bekering? Nah, kalau saudara masih punya musuh, Als u nog vijand heeft, kan palsu pelayanan perdamaiannya. dan is de bediening, de verzoeningbediening, ja, niet echt. Niet, klopt niet. Jadi satu syarat saja untuk kita menjadi pelayan perdamaian, Eén voorwaarde, zodat wij die taak op ons kunnen nemen, de verzoening taak, hidup tidak punya musuh. is dat wij in het leven proberen om geen vijand te hebben. Kok gak ada yang ngerti? Amen. Berarti musuhnya banyak. Als u geen amen zegt, betekent dat u heel veel vijand heeft. Saya ulangi lagi. Apa syaratnya bisa menjadi pelayan perdamaian? Ik ga nogmaals, wat is nou de voorwaarde om die verzoeningbediening te kunnen uitvoeren? Kamu tidak punya musuh. Als u geen vijand heeft. Awas, aku jawab begini. Ja, iemand die zegt als volgt. Rifan, Broer Ivan, saya itu gak punya musuh, cuma ada 4 orang saya malas ketemu. ik heb geen vijand, maar er zijn wel 4 personen waar ik geen zin heeft om te ontmoeten. Sudah berdamai belum kalau begitu? Betekent, kun je dus een verzoening nemen, noemen? Tuhan Yesus mengajar,
En de Jezus leert ons, satu-satunya bukti kita sudah berdamai. dus het bewijs, het enige bewijs waar wij vrede hebben met onszelf, Bukan dengan orang lain. of vrede met iemand anders, met andere mensen, Berarti bisa makan dengan dia, makan bareng. dat betekent dus dat jij samen aan de tafel komen zitten om te eten. Dan ini yang penting, En dit is het belangrijkste. kita yang bayar. Je doet het net aan. Maar aan het eind moet je dus tracteren betalen. Jangan ngajak makan mantan musuh kita suruh dia bayar. Dus vraag geen een vijand om samen te eten en dan hopen dat die vijand gaat betalen. Tracteren. Setuju? Buat orang Belanda. Ja, voor ons is het zo. Ja. Ini bukti kita sedang berdamai. En dit is het bewijs als wij vrede hebben met onze vijand. Sudah gak ada perasaan apa-apa, gak ada apa-apa, sudah aduh enak sekali. We hebben geen gevoelens, geen negatieve gevoelens meer met andere mensen, met andere personen. Onze vijand. Kita buktikan di rumah suami istri. En dit kunnen wij bewijzen thuis, tussen man en vrouw. Suami istri nggak sampai marah kenceng dendam tidak. Man moet niet zo kwaad, boos, Cuma cewek. Ya. alleen geïrriteerd. Bisa nggak dua orang yang makan bareng depan-depan? Kan man en vrouw, als irritatie dat ze samen eten op tafel. Aan tafel. Jawab suami istri. Nou, thuis, man en vrouw, echt waar. Bukan benci kok, bukan marah. Het is geen haat, hè? Het is alleen maar dat je geïrriteerd bent. Irritatie tussen man en vrouw. Jawab, bisa nggak suami istri itu makan bareng kalau hatinya lagi jengkel? Kan man, vrouw thuis, wanneer ze geïrriteerd zijn met elkaar dat ze aan tafel komen eten. Kalau bisa munafik. Als je dat kan, nou misschien zeg je dus niet oprecht. Niet oprecht. Nou, bij ons wel hoor. Niet op een kist, ja. Kenapa duduknya jauh-jauh? Waarom zit je zo aan Ik moet namelijk 2 snijden, dus daar ook. Oh, kalau dia mesti masak di rumahnya. Oke. Kita lihat waktunya di ayat 18. Dus we kijken naar die tijd, vers 18. Waktunya ya. De tijd, hè. Kapan Tuhan mendamaikan dirinya dengan kita? Itu kapan? Ini penting kalau kita tahu waktunya. Wanneer God met zichzelf heeft verzoend. Kapan? Lihat baik-baik. Wanneer? Bukan tahunnya ya, bukan tanggalnya, bukan. Dus niet naar de datum of naar het jaar. Ayo baca lagi, kapan itu? Vers 18. Kita diperdamaikan dengan Dia. Wanneer wij worden verzoend met God. Wanneer? Yo, yang bisa jawab bisa berkata 2 kilo. Iemand die het antwoord gaat geven, zal ik tracteren straks. Yang di rumah yang di Indonesia nggak usah tahu apa pokoknya makanan Belanda. In Indonesia hoef je niet te weten wat betekent wat yang artinya betul. Ayo, Ja? kapan? Wanneer? Iya, itu artinya kapan? Door Jezus. Ja, klopt. Maar wanneer? Setelah menerima bukan. Nadat wij hebben ontvangen, accepteren? Nee. Als we elkaar vergeven. Kalau kita bersama-sama mengampuni. Oke. Bukan setelah mati. Nadat wij ons hart hebben opgesteld? Nee. Ini rahasia. En dit is het geheim. Manusia didamaikan dengan Tuhan. Dus mensen worden verzoend met God Waktu Yesus mati. toen de Heer Jezus gestorven. Loh, betul tidak? Ini adalah grafirat itu. En dit is eigenlijk de verzoeningsdag. Nah, ini yang luar biasa. En dit is heel bijzonder. Jadi kita diperdamaikan dengan Tuhan. Dus wij worden verzoend met God. Sejak kita belum lahir. Toen wij nog niet geboren zijn.
Bahkan kakek nenek moyang kita belum ada. Ook onze voorouders, toen ze nog niet geboren zijn. Ini 2000 tahun yang lalu kita sudah berdamaikan dengan dia. Dit vond plaats 2000 jaar geleden. God heeft met ons verzoend. Ini artinya hari raya, grafirat hari raya, perdamaian dari Yom Kippur. En dit is de feestdag, de Yom Kippur dag of de verzoeningsdag. Saudara bisa bayang? Dus je kunt voorstellen. Oke, kalau saya lihat wajah saudara belum ngerti, saya Ik zie naar uw gezichten. U volgt mij nog niet, u begrijpt me nog steeds niet. Oke, saya beri contoh. Ik geef een voorbeeld. Besok, lusa, 4 hari lagi, minggu depan, ada nggak orang bisa menyakiti kita? Stel je voor, hè, komende week of Besok. kan iemand ons pijnigen. Tapi sore, Of vanmiddag. kita masih siap, masih pagi di Belanda. Nanti sore. We zitten nu op 11:30 in Nederland, maar straks vanmiddag om 6 uur Ada orang bisa nyakiti kita? kan iemand ons terugstellen. Betul? Nah, begitu kita disakiti orang nanti, besok, lusa, minggu depan, dan kapan saja, Nadat iemand ons heeft beledigd of gepijnigd. Vandaag, morgen of volgende week. saudara dan saya U en mij, tidak hanya harus mengampuni orang itu, wij moeten dus die persoon niet alleen maar vergeven. begitu dia nyakitin kita, Nadat hij of zij ons heeft gepijnigd. langsung senyum. Dan moeten wij glimlachen. Aku sudah mengampuni kamu sejak aku belum kenal kamu. Ik heb jou vergeven voordat ik jou nog niet heb leren kennen. Kira-kira dunia bertonton nggak dengan pengampunan model begini? Als u zo'n houding heeft, zal de hele wereld zich bekeren of niet? Jadi saudara dan saya diampuni dari bajingan dan kebejatan kita sejak kita belum buat dosa. Dus u en mij, wij zijn allemaal al vergeven. Alle kwade slechte mensen worden vergeven. Voordat wij die zonde hebben begaan. Ini luar biasa. En dit is heel bijzonder. Ini model pengampunan yang tidak dimiliki oleh siapapun di dunia. De verzoening of de vergevenis waar je nergens kan vinden. Bayangkan kalau semua murid-murid Yesus melakukan prinsip ini, En stel je voor, als alle discipelen van de Heer Jezus dit gaan volgen, tidak ada perceraian dalam pernikahan kita. dan er is geen echtscheiding in het huwelijk. Ini luar biasa. En dit is heel bijzonder. Saya ingatkan sebagai orang Belanda, Ik herinner u als Nederlanders die hier wonen. saya tidak tahu bahasa asing yang lain, Ik ken geen andere taal. tapi bahasa Belanda orang menikah itu getrouw, Ja, in het Nederlands, setia. in het Nederlands hebben wij een mooi woord in het Nederlands. Of het huwelijk. Getrouw. Komt uit trouw. Het woord trouw. Ja. Setia trouw. Itu luar biasa. En dit is een hele mooie woord in het Nederlands. Waar je getrouwd zijn. Het woord trouw zit. Coba kalau orang Belanda ngomong gini, ik ben getrouwd, maar ontrouw. Nederlands zegt, ik ben getrouwd, maar ik ben ontrouw. Terus kamu ngapain? En wat doe je dan in je huwelijk? Apa dia bahasa Belanda? Ik vind dit een hele mooie woord. Satu lagi yang saya belajar dari bahasa Belanda. En nog één ding wat ik heb geleerd van het Nederlands taal. Kalau orang Belanda dengan kata gemeente, En als iemand zegt het woord gemeente, umumnya, ja, het is gemeente, als gemeente. itu menunjuk apa? Kemana? En wat komt in je hoofd? Gemeente, als het woord gemeente zegt, wordt gezegd. Curang. Curang? Selingkuh, kesalahan. Loh, kalau orang Belanda, nak gemeente. Itu apa itu? Dus als iemand zegt, ja, je gaat naar de gemeente, wat komt in je hoofd? Gemeentenya itu apa? Orang Belanda. Het woord gemeente. Wat betekent gemeente in het Saya kok Nederlands? nggak berapa gemeente saja? Kota mereka, gemeente kota Ya apa? Gemeente itu tentang apa orang Belanda? Wat zegt jouw Kees, gemeente of je? Als je gemeente hoort? Nah, gemeente. Hoofdpijn. Apa? Gemeente? Veel dingen bij de gemeente weg. Volg je
satu kepala. Oh, kemen. Kemennya. Pemerintah, kantor pemerintahan. Ya. Ya, kemudian itu stasiun kantor. Untuk urusan apa saja. Dus alle zaken worden Dari urusan lahir sampai urusan mati. Dus de zaken van het geboorte tot de opleiding. Betul? Niet waar? Nah, kata yang sama orang Belanda pakai itu untuk gereja, gemeente. Saya gemeente. Het wordt ook gebruikt in Nederland voor de kerk, voor gemeente. Luar biasa. Ja toch? Heel bijzonder. Artinya gereja ini pusat pemerintahan. Kalau orang-orang luar ada urusan apa-apa harus ke kita. Dus dat betekent, een kerk, een gemeente, zijn eigenlijk de zaken van God. Dus wanneer iemand buiten problemen heeft of nodig heeft, dan komen ze naar de gemeente, naar de kerk. Kenapa kan? Ini luar biasa. Dit is heel bijzonder. Coba kita buka 1 Korintus 6. Oké, laten we kijken in Korintus 6. Bagaimana tugas kita sebagai gereja? Terus pastor tidak tahu. Kita bilang bahasa mereka meminta gerejanya. Kalau kerk itu gedung. Dus in Nederland zeggen wij dus kerk, gemeente. En als het kerk betekent gebouw. In het Nederlandse zin. Hè. Tapi kalau gemeente itu kita, jemaat ini. Als we praten over gemeente, dat is Gods volk, gemeente. Ya, 1 Korintus 6 coba baca ayat 3. 1 Korintiërs 6, vers 3. Oh, mulai dua. Ya. 1 Korintiërs 6 vanaf vers 2. Ja. Weet u niet dat de heiligen de wereld zullen oordelen? Nah, heiligen itu gemeente, jemaat ini, orang kudus. Dus de heiligen zijn de gemeente. Ya, harus. En als door u de wereld geoordeeld wordt, zou u dan ongeschikt zijn voor de meest onbeduidende rechtszaken. Ayat 3. Vers 3. Weet u niet dat wij engelen zullen oordelen? Perhatikan, ini dahsyat. En let goed op, dit is heel Gereja itu punya otoritas untuk menghakimi, mengadili malaikat. Dus de gemeente van kerk, die heeft recht om engelen te oordelen. Nah, iya kan? Ja. Terus, Kunt u dat voorstellen? Hoeveel te meer dan alledaagse dingen. terus. Vers 4. Ya. Als u dus rechtszaken hebt over alledaagse dingen, stel dan hen aan die in de gemeente niet in aanzien zijn. Ya, ini loh gereja ini. En daar gaat het om in de gemeente. Jadi kita ini diberi mandat, diberi tugas, diberi otoritas untuk mengurus semua di dunia ini. Dus we hebben het gezag, we hebben het vertrouwen om voor die rechtszaken te doen. Hebat. Het is heel bijzonder. Maka itu kita harus jadi pendalam. En daarom moeten wij onze Pelayanan perdamaian tadi. vredestichters zijn, een verzoening zijn. Karena dunia ini membutuhkan damai itu. Omdat deze wereld, die heeft die vrede nodig. Kembali ke 2 Korintus 5 ayat 19. We gaan weer terug nu naar 2 Korintiërs 5, Ayat 19. vers 19. Ayo sambil mendengar ini, baik yang online maupun yang onsite, periksa masih punya koleksi musuh berapa di hatimu. Dus voor degenen die nu naar luisteren, in de online livestreaming of hier, hoeveel vijand heeft u nu nog? Jangan berarti tidak separuh tuh. Je zegt, ja, ik heb nog de helft vijand in mijn leven. Nee, dat kan niet. Pokoknya hari ini habis musuhnya. Habis beda. Ja, dus we moeten, apa namanya, ja, we moeten dus klaarmaken. Tapi bukan. Dus niet die mensen klaarzetten, dat we moeten wel ons klaarmaken, zodat wij geen pijn hebben. Ja, ja. Klaarmaken is niet afwachten die mensen, maar klaarzetten. Setuju? Ja, amen. Keren loh, saudara.
Karena itu Yom Kippur grafiat ini luar biasa dalam seluruh Alkitab. Dus heel bijzonder, broers en zusters. Die Yom Kippur en die verzoeningsdag waarin het Bijbel staat, is heel bijzonder. Membuat kita para penjahat bisa diperdamaikan dengan Tuhan itu luar biasa. Op die dag maakt de Heer ons, zodat wij onze vijand kunnen verzoenen. Vergeven. Jadi siap jadi pelayanan perdamaian. Weet u apa? Om een vredestifter te zijn. Jadi kalau ada orang maki-maki saudara marah saudara, Als iemand boos op u wordt, bahkan sebelum selesai marahnya bilang, kamu sudah ampuni kamu kok. iemand gaat u beledigen, dan moet u eigenlijk zeggen van ja, ik vergeet die al voordat ik jou heb leren kennen. Bingung nggak orangnya? Nou, wat gaat die persoon denken dan? Jadi kapan kamu mengampuni aku? En dan gaat die vraag dan, ja, wat ga je mij vergeven dan? Sejak kamu belum lahir. Voordat je geboren bent. Oh, dunia akan mengalami revolusi kasih yang luar biasa. Deze wereld een hele revolutie meemaken. Amin. Lakukan itu. Dit moeten wij doen. Oke, sekarang ayat 19. 2 Korintiërs 5, vers 19. God was het namelijk die in Christus de wereld met zichzelf verzoende. Amin. Ja. Dengan dirinya kita diperdamaikan dari dosa-dosa kita. Terus. En aan hen hun overtredingen niet toerekende. Niet toerekenen. Ini penting sekali. En dit is heel belangrijk. Terus. Ja. En hij heeft het woord van de verzoening in ons gelegd. Kalau ayat 18 kita dapat tugas menjadi pelayan perdamaian. Dus vers 18 staat dat wij de bediening hebben gekregen van die verzoening. Tapi ayat 19 kita menjadi pemberita perdamaian. Maar vers 19, wij worden het woord van de verzoening gegeven. Sama syaratnya. En hetzelfde voorwaarde Untuk menjadi pemberita damai, om het woord brengen over verzoening, nggak boleh punya musuh. moeten wij dus geen vijand hebben. Apa jadinya kalau setan tahu ada di antara kita? Setan tahu ya? En wat zal de duivel doen als hij dit wist? Kita ngomong perdamaian di mana-mana, mendamaikan orang. Wij zijn boodschapper van de verzoening. Wij proberen vrede te stichten bij alle mensen. Tapi setan tahu En de duivel wist kita masih punya musuh. dat u een vriend nog vijand heeft. Kira-kira setan akan ngomong apa ya? En wat zal de duivel dan tegen jou zeggen? Penipu kamu. Even na. Betul tidak ya? Niet waar? Menipu kamu. Je bent aan het liegen. Ngajarin orang untuk berdamai, musuhmu masih segudang. Je probeert boodschapper van de verzoening te zijn, maar je hebt nog heel veel vijand. Nah, di ayat 19 En vers 19. Papa mengampuni kita. En papa, God de Vader, Mengampuni kita die vergeeft ons tanpa menghitung salah-salah kita yang dulu. zonder Gitu ya. dat onze overtredingen hebben toegerekend. Amin. Amen. Jujur. Ini macamnya kok nggak enak serius. Amen. Betul. Jangan berkata begini. Saya mengampuni. Jangan ngomongnya. Saya mengampuni. Je moet niet zeggen van ja, ik vergeef het al. Tapi, maaf, ini kwitansi motor 2004. Kwitansi motor 2004. Kwitansi Apa ya? Oh, bewijs. Iya, kalau saya bilang, utangmu tahun 2004 ini belum dibayar. Oh, Kwitansi. Utang. maar je hebt de schuldsparen van het jaar 2004 nog niet aan mij terugbetaald. Aku ngampuni kamu. Ik zou je wel vergeven. Tapi aku masih simpan app-mu tahun 2017. Maar jouw bericht heb ik nog bewaard in mijn telefoon. Kira-kira kalau papa di surga ngampuni kita dengan hitung-hitungan begini, Stel je voor dat onze papa, onze vader in de hemel, dit gaan tellen, kijken naar ons schulden. jadi apa? Wat zou er met ons doen? Ja. Kijk nou, jadi apa kita ini? Wat zullen we met ons doen? Jadi anak-anaknya masih enak. Willen wij gewoon net als een gerecht? Saudara, saya tanya, apa yang terjadi
dengan kita kalau Bapa ngampuni kita dengan ngitung yang dulu kesalahan kita. Wat zal er met ons gebeuren wanneer God met ons gaat berekenen hoeveel schulden wij nog hebben in ons leven? Cepat jadi apa? Wat zullen wij met ons worden? Dan zijn we verloren. Dan zijn we verloren, kita akan binasa. Binasa, mati. Wij worden dus verloren. Inilah hari raya terakhir hati. En dit is de dag van de verzoening. Yesus mati, Jezus gestorven, mengampuni semua kejahatan kita, heeft alle zonden van ons vergeven. dan Dia jadikan kita benar. En hij heeft ons gerechtvaardigd. Luar biasa. En dit is heel bijzonder. 1 Korintus 6 ayat 11. 1 Korintiërs 6. Ja. 6. Vers 11. 1 Korintiërs 6 vers 11. Sommigen van u zijn daar wel geweest, maar u bent schoongewassen. Pelan-pelan, schoongewassen, Ja. yang menyucikan, Maar u bent geheiligd, dikuduskan, maar u bent gerechtvaardigd dibenarkan. in de naam van de Heer Jezus en door de geest van onze God. Ada 3 tingkatan Dus er zijn 3 levels yang Bapa buat atas hidup kita. wat God in onze leven heeft gedaan. Yang pertama, De eerste menyucikan, maksudnya dia dibersihkan. Dus de eerste niveau, vanuit onze zonde, heeft hij onze zonde schoongewassen. Nah, dalam istilah sehari-hari itu dihapus. Ja, dus dat schoongewassen betekent dus dat er wordt gedelete, Ya. verwijderd. Tapi kalau dicari apa di bagian bawah masih bisa kebaca nggak istilah dihapus itu? Als je gaat nog verder zoeken, als het wordt gedelete, verwijderd, zijn er nog een bewijs kunnen we nog vinden of niet? Bisa nggak kalau zaman dulu nulis itu? Vroeger, dus als we schrijven, dan wordt het verwijderd. Nah, Tuhan nggak suka kita mengampuni orang dengan cara ini. En God houdt dit van als wij mensen vergeven met deze manier. Masih diingat? Dus dat je nog gaan herinneren. Yang kedua, En de tweede, itu hanya ditutupi. je bent geheiligd, betekent dus dat het wordt gedekt. Bedekt. Kalau ditutupi masih ada nggak barang di bawah? Dus als iets wordt bedekt, kan je nog kijken, zien wat er bedekt is. Nah, seringkali kita mengampuni dengan cara itu. En vaak is het zo dat wij mensen vergeven met die manier. Cuma nutupi saja. Dus wij zien de fouten van andere mensen. Dus dat gaat bedekken. De fouten van andere mensen. Tapi hari raya terakhir, Maar op de verzoeningsdag, Tuhan tidak hanya menyucikan kita, de Heer heeft ons zonder niet alleen maar schoongewassen. tidak hanya membersihkan kita. En niet alleen maar schoongewassen, Sebetulnya tadi pakai kalimat apa? geheiligd. Ya, disucikan enggak. Tapi yang ketiga dibenarkan. De derde level is dat je gerechtvaardigd bent. Apa arti kata dibenarkan? En wat betekent dit woord rechtvaardigen? Ini luar biasa. En dit is heel bijzonder, broeders en zusters. Ternyata hanya mengampuni saja tidak cukup. Dus alleen vergevenis is niet genoeg. Dengar yang di rumah ngikuti ini biar rekamannya juga audionya. Ini konsep pengampunan yang luar biasa. Dit is een hele buitengewone concept van vergevenis. Dibenarkan itu Dus gerechtvaardigd zijn dianggap gak pernah buat salah. betekent dus dat God doet alsof wij nooit hebben gezondigd. Ini yang dialami oleh Petrus di Danau Galilea. En dit heeft Petrus zelf ervaren in het meer van Galilea. Masih ingat ketika pertama kali jumpa, Weet je nog, toen hij de ontmoeting met de Heer Jezus, Tuhan siapkan makan pagi, de Heer Jezus heeft de ochtend ontbijt ikan bakar, jangan lupa, klaargemaakt. ikan bakar. Ikan
ikan yang grill vis. Maka itu murid Yesus yang suka ikan, engkau bukan murid Yesus. Als je geen houdt niet van vis, dan ben je geen discipel van Jezus. Yang suka ikan. Maar onze leraar, ja, Jezus, die houdt van vis eten. Setelah makan, Dus na het eten, ontbijt, masih ingat Tuhan Yesus beri tugas Petrus apa? en weet u nog wat voor taak Jezus heeft gezegd tegen Petrus? Weet u nog? Masuk rumah, sebentar. Weet u nog wat Jezus zegt tegen Petrus? Ayo, Tuhan kan beri tugas apa? Ja, dus Jezus heeft aan hem de taak gegeven. Ya, ayo, tugas kita. Wijnanschap, dus gembalakan beberapa waktu. Ini tugasnya siapa? En tot wie behoort deze taak? Yesus bukan? Jezus toch? Beliau atau tidak? Jezus heeft de taak. Yesus kan gembala kita. Want hij is onze herder. Berarti kalau Petrus diberi tugas gembalakan domba-dombamu, berarti Petrus itu akannya En Yesus. stel voor, als Petrus die opdracht heeft gekregen. Joel, Ya. enggak ini jauh-jauh yang kita goyang sini, enggak yang di Instagram, Facebook. Yang Facebook? Harus enggak, maksudnya Hij drukt de terus supaya jangan ada apa-apa. Nah, Si Allah sih. Ayo, ini tugasnya siapa? Cepat. Dus tot wie behoort deze taak? Als Jezus zegt tegen Petrus, wij mijn schapen, of goed mijn schapen, tot wie behoort deze taak? Jadi Petrus jadi apanya Tuhan Yesus? Dus, wat is dan Petrus geworden wat betreft zijn relatie met Jezus? Bukan murid. Nee, het is geen discipel meer. Apa? Tangan kanannya. Zijn rechterhand. Betul tidak? Niet waar? Kan Yesus harus pergi ke surga. Want de Heer Jezus moet terug naar de hemel. Jadi Petrus diberi tugas jadi wakilnya di dunia. Dus Petrus krijgt de opdracht om zijn assistent te zijn in de wereld. Betul? Persoalannya ingat, Petrus ngapain dengan Tuhan Yesus? Weet u nog het probleem wat Petrus deed met Jezus? Ngapain? Ja? Wat deed Petrus toen? Ayo, Petrus ngapain sebelum itu? Wat heeft Petrus gedaan voordat hij de Heer Jezus opdracht kreeg? Bukan memujukan. Ayo, mikir yang lain. Sudah dijawab betul itu. Yang depan ini belum. Sebelum itu Petrus ngapain terhadap Tuhan Yesus? Wat heeft Petrus Ya, menyangka. tegenover Jezus gedaan? Apa arti kata menyangka? Petrus heeft hem Jezus verloochend. Wat betekent dat woord verloochenen? Sekarang menyangka itu jahat. Jahat. Verloochenen is heel slecht, broeders en zusters. Ik ken het niet. Betul? Jahat sekali. Het is een slechte daad. Saya beri contoh begini ya. Ik zal een voorbeeld geven. Ada orang dari Indonesia nggak kenal saudara, saudara nggak kenal dia. Iemand uit Indonesië die kent u niet, hij kent u ook niet. Nah, dia dapat nomor telepon saudara dari temannya, nggak kenal saudara. Deze persoon die heeft uw telefoonnummer gekregen van iemand die u kent. Pokoknya dia itu mau datang ke Belanda, mau minta tolong, nggak punya rumah, nggak punya apa-apa. Hij wil naar Nederland komen en hij wil uw hulp vragen. Hij heeft niks hier. Nah, kata saudara, anak Tuhan murid Yesus ya tolong. Als je christen bent en je bent volgeling van Jezus, dan wil je dus hem helpen. 3 bulan tinggal di rumah saudara gratis. 3 maanden verblijft hij gratis in uw huis. Terus dia cari kerjaan, cari semuanya itu. En hij gaat werk zoeken. Setelah 3 bulan dia dapat rumah, dia pindah. En na 3 maanden heeft hij werk gevonden en hij gaat verhuizen. 3 tahun kemudian saudara dengar kabar dia sukses luar biasa. En 3 jaar later heeft u gehoord dat hij succes geworden is. Nggak lama kemudian dia nyangka kalau saudara pernah tolong dia. En niet lang daarna heeft deze persoon u verloren van ja, hij kent u niet. Dia cerita ke orang-orang, oh saya ditolong orang itu kok, bukan dia. Ik ben geholpen niet door u, maar door iemand anders. Ya geloof. Ayo, kira-kira gimana kalau
buat Petrus disangkal. Orang itu nggak percaya, nggak mau ngakui lah. En wat ga je doen dan? in Indonesia. Als iemand, u hebt iemand geholpen, maar later heeft hij ook ontkend dat hij u heeft leren kennen. Ayo, gimana cepetan ini? Ja, wat ga je doen? Als u dat heeft marah, Sakit hati apalagi dan hartzeer. dan pulang ke Indonesia lagi. Setelah terus, naar Indonesia. Saudara, berapa kali Petrus menyangkal Tuhan Yesus? Hoeveel keer heeft Petrus Jezus verloochend? Berapa kali? Veel. Salah, sorry baca kitab Petrus. Het is niet waar. Bukan 3 kali, Hij heeft niet alleen maar 3 keer verloochend. 7 kali. 7 keer totaal. Ayo, disangkal 1 kali aja sudah sakit hati. Als je wordt verloochend 1 keer ontkend door iemand anders, dan heb je al die hartzeer. Ini 7 kali. Maar Petrus heeft Jezus 7 keer verloochend. Yang keempat, En de vierde bijvoorbeeld. Maria Magdalena itu murid pertama yang tahu Yesus. En Maria Magdalena is een van de discipelen. Murid pertama. Een van de discipelen van Jezus die komt achter dat Jezus is opgestaan. Dia pulang ketemu Petrus. En Maria dus komt terug om ontmoeting te hebben met Petrus. Petrus percaya nggak? En gelijk Petrus gelooft hij wat Maria zegt. Nggak percaya. Nyangkal kok. Hij gelooft niet. Dat betekent hij geloofde de opstanding van Jezus. Yang kelima, En de vijfde. Maria ibu Yesus mendengar kabar dari Maria Magdalena. En Maria, de moeder van Jezus, heeft het bericht gekregen van Maria Magdalena. Dia ngajak murid perempuan lain. En Kubur. Betul nggak berita ini? deze Maria, de moeder, die roept andere vrouwen om samen naar de begraafplaats te komen of het echt waar is. Mereka membuktikan Yesus bangkit. En zij hebben dus bewezen, gezien, dat Jezus inderdaad opgestaan. Balik lagi bertemu yang lain. En daarna gingen ze weer terug aan die vrouwen. Petrus percaya. En Petrus geloofde al niet. Yang keenam, En de zesde geval. 2 murid di Lukas 24 kecewa pulang kampung ke Emmaus. 2 discipelen, ja, die zijn teruggesteld en gingen terug naar Emmaus. Ketemu Yesus bukan? Ze hebben eigenlijk Jezus ontmoet. Balik lagi mereka ke Yerusalem. En ze komen weer terug naar Jeruzalem. Petrus nggak percaya. Maar Petrus ontkent het, of gelooft het niet. Kurang ajar. Is het, Kurang ajar. het is gemeen wat Petrus deed. Ini dan saya mau ajak saudara berpikir tentang hari raya Yom Kippur atau Keraviran ini. Dit is eigenlijk waar ik met u wil delen, waar het eigenlijk om gaat, de verzoeningsdag. Petrus yang segitunya dengan Tuhan Yesus Petrus die wandelde met Jezus langsung diberi tugas mewakili dia. en hij krijgt dus de opdracht om een assistent te zijn van Jezus. Oke. Saya kembali ke orang yang sudah karena tolong tadi. Dan gaan we terug naar degene dat u hebt geholpen, iemand die hebt geholpen. Tiba-tiba suatu hari dia punya masalah cari saudara. En op een dag kwam deze persoon die u hebt geholpen, Tolong ya aku dong. heeft hij problemen en dan komt hij bij u en dan zegt hij, oh, alsjeblieft help mij. Nolong nggak? En wat ga je doen dan? Wat gaat hij doen? Tuhan Yesus. Denk je dat hij geen Jezus kent? Ini yang luar biasa. Dit is heel bijzonder. Penyangkalan yang ketujuh, En de zevende geval van verloochenen van Petrus. yaitu di Danau Galilea itu Yohanes 21. En dat was in het geval van Galilea meer. Yohanes Tijdens 21. in Johannes 21. Dia nyangka. En hij ontkent ook. Ingat, dia sudah janji, aku tinggalkan semua pekerjaanku ini. En hij beloofde aan Jezus van, ja, ik zal al mijn werk achterlaten. Ikut engkau guru. En ik zal je volgen, herinneren. Itu Lukas pasal 5. En dat staat in Lucas 5. Maka itu Tuhan Yesus berkata, mulai hari ini Simon, En daarom zegt Jezus tegen Petrus, vanaf nu Simon, kamu jadi penjala manusia, bukan penjala ikan lagi. dan ben je een visser van mensen. Loh, kok bisa dia kembali nangkap ikan di Yohanes 21? Maar waarom komt hij weer terug naar zijn oude werk als
visser. Dia nyata nggak? Loh, saya tanya dia nyata nggak itu? Was hij dus niet aan het verloochenen, aan het ontkennen van wat hij gezegd heeft in Jezus? 7 kali. Dus totaal 7 keer. Tapi diampuni, dianggap nggak pernah buat salah. Wat Jezus heeft gedaan, heeft hij dus doen alsof Petrus nooit hebben verloochend. Ayo, aku kan udah desa begini di sekolah baik kok. Daarom moeten wij dit ook doen. Amen. Je moet niet alleen maar stil blijven, maar ook echt doen. Sejak-jaknya orang jahat kalau dia mau bertobat, ampuni. Dus hoe slechter iemand ook is, als hij wil bekeren, dan moeten wij ook vergeven. Saya tanya lagi. Ik vraag nogmaals. Berapa kali Petrus nyata? Hoeveel keer heeft Petrus verloochend? 7. 7 keer. Saya tanya, awas tak jawab. Ik vraag nu nogmaals. Berapa kali kita salah kepada Tuhan? Hoeveel keer hebben wij fouten gedaan met God? 7 kali. 7 kali. 7 keer? Hij heeft er 7 keer Bisa 70 kali, 1000 kali, berapa nggak tahu. Misschien 70 keer of 1000 keer dat u fout hebt gedaan tegenover God. Amin. Amen. Tuhan mengampuni. God vergeeft ons. Ya, saya beri contoh lagi ya. Geef nogmaals een voorbeeld. Anggap nggak berbuat salah itu dibenarkan. Apa kalian? Gerechtvaardigd. Dus gerechtvaardigd worden betekent dus dat je nooit hebt fout gedaan. Oke. Saya beri ilustrasi. Geef een illustratie. Saudara punya teman baik. U heeft een goede vriend. Baik pokoknya, kenal. U kent elkaar. Saudara ini dia bilang, aduh aku pinjam 50 euro. En op een dag zegt hij tegen u van, mag ik 50 euro lenen? Orang terkenal kok. Omdat je elkaar kent. Aku janji 2 minggu aku bayar. Ik zal je terugbetalen over 2 weken. Sudah 2 minggu kali 10 nggak bayar. Na 2 weken krijg je geen 20 kali 2 minggu kali 10 kali. dus al eigenlijk 200 Minggu apa? zondag of 200 weken later is die lening nog niet betaald. Nah, karena saudara teman baik, nanti juga tidak. Omdat je elkaar goed kent, ga je niet vragen. Jujur jawab ya, apa saja. Moet eerlijk zijn voor het antwoord. Setahun kemudian, Een jaar later. dia datang lagi, aduh aku pinjam 50 euro ya. En dan komt deze persoon weer en dan vraagt hij van, mag ik nog een keer 50 euro? 2 minggu aku bayar. Binnen 2 weken zal je terugbetalen. Apa jawab saudara? En wat ga je dus antwoord geven? Geef het er eens. Itu yang salah. En dat is verkeerd. Berarti saudara belum membenarkan dia. Dus dat betekent dat u deze persoon nog niet hebt gerechtvaardigd. Ayo saya balik sekarang. Dus nogmaals, Pernah nggak kita pernah janji kepada Tuhan? hebben wij ooit belofte gedaan tegenover God. Tuhan ampuni aku. God vergeef mij. Aku janji kalau Tuhan ampuni aku nggak buat lagi. En ik zal beloven, als u mij hebt vergeven, zal ik nooit meer doen. Betul? Kita nggak buat lagi. Is het waar dat u nooit dezelfde zonde... Ayo jawab. Amen? Artinya, Wat betekent dat? artinya apa? Wat betekent dat? Buat lagi bukan? Dat betekent dus dat je nogmaals dezelfde zonde begaat. Dan laginya nggak lagi. Lagi. Dus niet alleen maar nog een keer doen, maar je gaat meermalen doen. Tapi Tuhan bagaimana dengan kita? Maar wat zal de Heer Jezus, de Heer God, tegenover onze houding? Karena kita dibenarkan. En is dat omdat we al gerechtvaardigd zijn. Tidak dianggap nggak pernah berbuat salah. Dan wordt het gezien dat wij nooit hebben gezondigd. Dunia butuh ini. En deze wereld heeft deze nodig. Inilah hari raya kerafiran. En dit is de dag van de verzoeningsdag. Ayo ampuni. En laten we vergeten. Saudara percaya orang mengampuni itu sehat hidupnya? Weet u dat iemand die van vergevenis houden, die leeft gezond. Tidurnya enak. Ze kunnen gewoon lekker slapen. Ya, asam lambungnya normal. Die zuurmaag, die is gewoon normaal. Jantungnya sehat. En het hart blijft goed kloppen. Tekanan darahnya normal. En de bloeddruk is normaal. Enggak Niet op en neer die bloeddruk. semua
organ tubuh kita sempurna karena mengampuni. Alle organen in ons lichaam die functioneren goed omdat wij die houding hebben. Percaya itu? Geloof je dat? Maka yang punya musuh susah tidur. En daarom Masih punya mani. iemand die vijand heeft, die kan moeilijk in slaap vallen. Ya, asal punya mani. Omdat die masseur, die gaat op en neer. Kepala pusing terus. Elke keer hoofdpijn. Hari ini tidak ada lagi. Amin. Ayo, saling ngomong pada sebelah. Benarkan orang lain ya, benarkan orang lain. Zeg